Terwijl de mestwagen achter Yves en Iris af en aanrijdt, bouwen zij ongestoord aan een boerderij die gevoed wordt door natuurlijke processen. En dat proces, dat hoeven wij alleen maar in gang te zetten. En dan doet de natuur het eigenlijk allemaal zelf. En toen we die realisatie hadden, ja, toen hadden we zoiets van, ja, dit moeten we voor de rest van ons leven gaan doen. Brent is onlangs geaard in deze wereld. Dit is zingeving. Je plek vinden op een specifieke plaats, daar iets doen wat zinvol is, terwijl dat je mensen voedt. Je voedt een ecosysteem, je voedt de bodem. Je werkt aan een systeem dat klimaatresistent is, dat adaptief is naar alle schokken die nog gaan komen. Komende hittegolven, er zijn altijd langere periodes van droogte. Als het regent, regent het langer dan één stuk door. Het zijn allemaal dingen die het voor de landbouw best uitdagend maken. En werken aan een teeltmethode die dat kan opvangen, dat is, ik kan me weinig inbeelden dat zinvoller is. Dit wordt een heel rijk coulissenlandschap vol met fruitbomen. Daar komt straks 40 ton fruit vanaf. Ja, dus dit landschap gaat er echt heel anders aanvoelen. Zo leuk. Voor Anne is het maximaliseren van voedselproductie en soortenrijkdom precies hetzelfde. Een van de grootste spinnen van Europa. Well spotted. Oh, ben je bang voor spinnen? Nee. Oh, gelukkig. Oh, wauw. Spectaculair, ja. Die was eigenlijk, dit is wel een soort die ook door klimaat verandering deze kant op komt. Daar doen we het voor, om deze plek uit zijn voegen te zien barsten van het leven eigenlijk. Dat is waar we voor werken. En we zijn hier nu 5 maanden, dus er is gewoon nog zoveel wat we kunnen doen. Ja, dan kunnen we in principe die andere paddock gewoon zo even uitzetten. Wat zeg je? Jaap en Niels volgden hun hart. Hoe kijken dat leven, die beestjes. Ja. En verhuisden met gezin van de stad naar deze Die boerderij. flats die ligt er hooguit een paar uur. Deze week maken ze kennis met een koppel koeien die hen gaat helpen het land te regenereren. Hoe willen we dat kalf terugkrijgen? Wah. Als je koeien hebt, dan gebeuren er dingen. Dus er zijn 3 kalveren zijn ontsnapt. Die moesten we ergens achter in het dorp die ophalen. Waar ga je deze straks openzetten dan? Gewoon met deze. Als iets niet lukt, vind ik niet zo erg. Maar als je er met je gezin helemaal in zit, dan is het wel fijn dat je door die eerste periode, waar we nu in zitten, dat je daardoor wel een beetje doorheen gepusht kan worden als het nodig is. Ja. Zo. Weet je al wat je later wil worden? Wordt een heel groot brood, hè? Ja, bergwachter. Bergwachter. Nou, en ik wil graag een juf worden. Vanavond hebben we een velddiner. Die doen we 1 keer per maand momenteel. En we zijn volop bezig nu met de voorbereidingen, de tafels dekken. Er wordt al de hele dag gekookt nu. En vanaf 4:30 straks komen de gasten toe. Dat vind ik altijd heel fijn om mensen hier te ontvangen en ze te kunnen laten proeven van wat er hier recht gewoon van het land geplukt wordt en dan helemaal hier in huis gemaakt wordt en naar voor te schotelen. Dus dat is fantastisch. Voor mij voelt het als het grootste cadeau om mijn rol te spelen in het realiseren van dit soort plekken. En het voelt voor mij dus ook alsof dit de bedoeling was. Op veel manieren. Ja. Als er iets is dat mij hoop geeft, dan is het wel deze beweging. 3 jaar geleden maakte ik kennis met Wouter Veer, die toen net de mensen had verzameld om samen een regeneratief avontuur mee te beginnen. Het verfilmen van hun verhaal verrijkte mijn leven. Het leek wel of dat ook de bedoeling was. Ik had toen net besloten dat ik als filmmaker in dienst van de natuur zou treden. Hoe precies, dat wist ik nog niet.
Maar het maken van deze film bevestigde dat het klopt als je je hart volgt. Inmiddels zijn we 3 jaar verder en zijn de eerste lentelandboerderijen in bedrijf. Ik ga kennis maken met die plekken en de boeren. Maar eerst even terug naar waar het mee begon. Als je vanaf de maan naar de aarde kijkt, dan zie je geen geld. Dan zie je alleen maar wat mensen doen en wat ze niet doen. En best wel veel dingen die we dan doen, die zien er eigenlijk heel onlogisch uit vanuit de wetenschap. Dat we maar 1 aarde hebben, dat we zuurstof nodig hebben om te ademen, dat we voedsel nodig hebben, dat dat uit een vruchtbare bodem komt. Dat we allemaal ergens een ingebouwde ethiek hebben over wat eerlijk is en wat rechtvaardig is. En wat je ziet is dat we alleen maar handelen vanuit ons eigen belang vandaag. En de toekomstige generatie, daar stelen we eigenlijk van. Mensen aan de andere kant van de wereld, daar stelen we eigenlijk van. Dus dat ziet er ontzettend onlogisch uit. En hoe komt dat nou eigenlijk? Want in de basis zijn we natuurlijk allemaal geen slechte mensen. In mijn overtuiging is het financiële systeem, datgene dus wat je vanaf de maan niet ziet, een systeem waar weeffouten in zitten. Wat er dan gebeurt in zo'n transitie is dat er een hele heftige fase is van 10, 15 jaar waarin dat regime schuift naar een nieuw evenwicht. Om het heel kort samen te vatten is een transitie eigenlijk een proces waarbij een systeem wat heel lang op een bepaalde manier georganiseerd is, steeds meer vastloopt. Ontstaat er steeds meer druk, maar tegelijkertijd ook weerstand tegen verandering in zo'n systeem. En die druk bouwt zich op tot een punt waarbij zo'n systeem eigenlijk uit evenwicht raakt. En via een hele chaotische fase tot een soort nieuw evenwicht komt. Ja, dat noemen we transitie. Dus we zijn er druk mee bezig, we hebben innovatiebeleid, er gebeurt van alles. Maar als je uitzoomt, dan kunnen we niet anders dan constateren dat we nog steeds op hetzelfde pad zitten waar eigenlijk de Club van Rome al van zei, dit is het verkeerde pad. Als je naar klimaat en biodiversiteit kijkt, daar hoef je niet lang te zoeken om wetenschappelijke argumenten te vinden dat het bestaande systeem faalt en dat de manier waarop we aan verandering werken niet hard genoeg gaat. We zijn nu echt aan de grens gekomen, want het klimaat en de biodiversiteit beginnen terug te praten. De visie van Lenteland, maar ook wel mijn persoonlijke visie, is dat we naar een economie toe moeten die past binnen de ecologie. Die natuurpositief is, dus al onze economische activiteiten moeten een bijdrage leveren aan de natuur. En de vraag is natuurlijk maatschappelijk, leidt zo'n verschuiving tot massale afbraak, tot burgeroorlogen, tot enorm maatschappelijke onlusten, tot verslechtering, of leiden dit soort transities tot een substantieel betere en volhoudbare toekomst? Want transities zijn altijd een proces van opbouw en afbraak. Nou, de afbraak is in zekere zin ingezet. Maar we zien ook aan de andere kant dat er steeds meer mensen bezig zijn met alternatieven. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Regeneratieve landbouw gaat wat mij betreft echt over het maken van een positieve impact. Dus duurzaamheid en duurzame landbouw gaat
veel over het verminderen van een negatieve impact, bijvoorbeeld minder ploegen of minder spuiten. En wij willen laten zien dat je hier echt ook een positieve impact kan maken als boer. En daarmee bedoel ik bijvoorbeeld meer CO2 afvangen dan uitstoten, meer leven creëren dan vernietigen, waardevolle gemeenschappen opbouwen die deel zijn van de boerderij en winst maken. En. Bijvoorbeeld in onze groentetuin hierachter ploegen of schoffelen we niet. Dus we verbouwen groenten op een manier waarbij we ook de bodem opbouwen. Dus we komen ook wat brengen terwijl we intensief groenten verbouwen. Als je mist over dit veld ziet hangen, dan weet je dat dat goed is. Want je weet dat daar planten zijn die vocht uit de lucht halen en dat er beestjes zijn die vocht... Maar als je mist over een plak asfalt ziet liggen of mist over een doodgespoten akker waar geen leven in zit, dan weet je dat het niks doet. Ik begrijp niet welke beestjes en planten en hoe dat precies werkt, maar je weet dat het klopt. We zijn nu sinds 1970 68% van het gewervelde leven kwijt in 1 generatie tijd. Dat is echt ongehoord hoe snel dat gaat en wat een enorme impact dat heeft. Niet alleen nu op onze tijd, maar ook voor toekomstige generaties. En dat doet natuurlijk heel erg veel zeer, maar het mooie is wel dat je dat eigenlijk, en dat leren we niet zo erg in onze cultuur, maar je kunt ook heel makkelijk weer zorgen dat dat leven terugkomt. Door daarvoor te zorgen, door dat leven te faciliteren, door habitat te maken. En dat kan al soms met hele kleine dingen. We hebben bijvoorbeeld hier composthoop in de tuin. Dat is ook gewoon één groot insectenhotel. Daar overwinteren al die insecten. Fantastisch. Je ziet hier de wormen, ook de schimmels, de mycorrhiza. Hoe die helemaal verweven zijn met de plantenwortels. Dus dat is precies dat systeem waarbij ze de arthropoden met elkaar samenwerken. Ja, heel strak. Dan heb ik ook weer lieve heersbeestjes in mijn tuin die me ook weer helpen met mijn luizenplaag. Ik heb hier allerlei fantastische soorten vlinders rondvliegen al in de tuin. Koninginnenpaasjes die eieren leggen in de venkel. Het is niet altijd even handig, hè? Het is ook altijd gewoon een soort onderhandeling. Maar ik ben heel erg blij dat ze er zijn. Want waar ik naartoe wil is naar een systeem waar er een overvloed is aan leven. En dat er van alles wat is, maar van niks te veel. En dan heb ik en de ultieme balans. Ik heb veerkracht in mijn tuin, ik kan een stootje hebben. En iedereen mag er ook zijn. Maar niks neemt per se de overhand. Omdat ze ook elkaar natuurlijk allemaal opeten. Dus voor iedereen te eten is eigenlijk het droomscenario. Ja, voor iedereen, voor mensen, voor planten, voor dieren, voor microben. Anne en haar man Ricardo bestierden 3 jaar geleden regeneratieve boerderij Bodemzicht. Daarnaast adviseerden Anne 1 dag in de week Wouter en Eline bij hun zoektocht naar geschikte percelen en boeren. En nu, 3 jaar later, is ze zelf lentelandboer geworden. Want hun ambitie had ruimte nodig. Goedemorgen Anne. De camera loopt al, dat je het weet. Ja, dit is 10 keer zo groot. Ja, het is echt een heel ander iets dan op Bodemzicht. Dus onze begroting moest ook 10 keer beter. Ons bedrijfsplan moest 10 keer beter. Ons team moest eigenlijk nog 10 keer beter. Anders kun je dit sowieso niet doen op de manier waarop wij dit willen doen. Dat Anne en Ricardo lentelandboer zijn geworden, dat is natuurlijk wel bijzonder. Want zij zijn belangrijk geweest in de visievorming
op het Lentelandmodel. En met name de rol die de boer daarin heeft. En om vervolgens dan ook aan de andere kant te gaan zitten. Dat voelt wel als een grote steunbetuiging en als een teken dat het klopt. Ja, dus hier aan deze kant. Dus hier gaan we wat grotere akkers naast de camping krijgen, waarvan we ook een deel waarschijnlijk kijken of er het voor snijden. Dus het plan is om zowel 40 kilometer aan fruitbomen te gaan planten. Dus dat worden 200 verschillende rassen aan fruitbomen en nog veel meer variëteiten. Daar komt straks 40 ton fruit vanaf. We zijn ook bezig met een bomenkwekerij. Daar gaan we ook heel veel verschillende bomen in kweken. En, daar hopen we uiteindelijk toe te werken naar zo'n 400.000 bomen per jaar ook. Dus overal kijken we hoe ver kunnen wij radicale diversiteit eigenlijk pushen zonder dat het niet meer te managen valt. Want daar is altijd een soort hele sweet line tussen. Hoeveel diversiteit kan een systeem hebben zonder dat het onwerkbaar wordt. En op schaal vraagt dat wel echt om iets anders. Als je 1 hectare managt kun je dat best wel hyperdivers maken en dat nog managen. Maar op 45 gaat dat niet, want je moet ook gemechaniseerd gaan werken. Anders kun je gewoon simpelweg niet oogsten. Nee, dit is een snelle aanplant. Want dit waren nog En dat is denk ik wat de regeneratieve landbouw zo aantrekkelijk maakt. Maar dit is heel veelbelovend, omdat dit uiteindelijk is... Natuur en landbouw zijn geen tegenpolen meer, maar bondgenoten. En het vergroten van de voedselproductie betekent het verwelkomen van meer leven op de boerderij en het genereren van meer omzet. En dan is groeien dus goed. So actually this drawing has been made on a sort of a grid of 8 meters by 8 meters, actually 4 by 4, that's the whole farm in the same grid. Every line has a specific code, so I can decide, okay, in that line we're going to have a bush, we're going to have a tree, we're going to have grass, we're going to have a berm, we're going to have a slope. And then you also have to plan which trees or which bushes are coming where and when to plant them. Exactly. And can you show me that in the Excel? Yes. So, for example, for this field, depending on the crop profiles, with this detailed Excel, we get the financial part of it. Yeah. And then the financial part of it is going to give you the big omsets and the big costs, at least the ones related with Ure. oh, these are really. First omzet is this really first omzet? Ja, likely. De Excel-modellen die wij gebruiken, nou je zou het niet geloven, maar dat gaat echt heel erg ver. Dus allerlei tapjes voor elke bedrijfstak en dan nog een stukje algemeen en een stukje totaal. En dan heb je uiteindelijk een overzicht waarin je per bedrijfstak, per maand eigenlijk voor 10 jaar lang alle inkomsten en uitgaven ziet. En precies ziet van nu ben je break-even, je bent in die maand ben je break-even. Dus het is echt ook voor ons ook heel fijn om zo'n hele strenge dubbelcheck te hebben op die begroting. En dat iemand anders altijd meekijkt met een echt strakke financiële blik op onze plannen. Ik was zelf ook niet, komende uit bedrijfsleven, was ik zelf ook niet ingestapt als het bedrijfsmatig niet heel goed in elkaar had gezeten. En dat het zijn eigen broek op moet houden. Dus dat het economisch ook gezond moet zijn, dat is een voorwaarde om sociaal en ecologische waarden te kunnen creëren. Het lijkt soms ook wel een beetje alsof impactgedreven mensen toch een beetje vies zijn van het economische en van Excel-modellen en van begrotingen maken. Waardoor dat toch vaak projecten zijn die van subsidie afhankelijk blijven of niet slagen. Je kunt niet alleen maar regeneratieve boerderijen maken zonder dat je ook adresseert, we hebben dan ook eigenlijk een andere economie nodig en een andere eetcultuur en andere educatie, want anders schiet het ook niet heel erg op. En ik denk dat wij dat juist heel mooi op deze plek allemaal kunnen samenbrengen. En die regeneratieve beweging, die groeit ook. En dat doet het van onderaf, vanaf de bodem. En ik heb dus mijn schone pret. En van onder aan die wortels, daar hangt er nog wat aan. De bodem is een levend organisme waar van alles in gebeurt.
Al het leven dat in de bodem zit, geeft structuur aan de bodem, waardoor er niet alleen water beter vastgehouden wordt, maar waardoor ook de mineralen die in de bodem zitten toegankelijker worden voor de planten, voor de groenten die je teelt. Deze is eigenlijk een afdeklaag waarmee ik mijn bodem afdek. En omdat de bodem afgedekt is, blijft de bodem vochtig. Dus vanaf dat je hier een beetje in gaat vroeten, en dat blijft heel de zomer zo, het mag hittegolf zijn, weken aan een stuk droogte. Maar dat is toch allemaal hieronder. Voelt maar eens. Ja. Maar is dat nat genoeg voor te kiemen? Dat is meer dan net genoeg voor te kiemen. Ja. Ik vergelijk het vaak met de elektriciteitskabels die aan de straat hangen. Als je in je bodem gaat woelen en gaat vroeten, dan knip je die kabels door. En dan kunnen die mineralen die opgelost zitten in water, planten nemen hun voedingsstoffen allemaal opgelost in water, dan komt die niet meer door. Dan is er geen verbinding niet meer. Als je zo'n plant uittrekt aan de wortels, zitten die knobbeltjes. Dat zijn niet de knobbels van die wortels, dat zijn de knobbels van bacteriën. Die bacteriën die hechten zich vast op die wortels. Die bacteriën binden de stikstof en voeden die stikstof aan uw planten. Voor mij is het fantastisch om mensen hier uit te nodigen, de rondleiding te geven, te laten zien hoe die bodem leeft, hoe die kan functioneren zonder kunstmest toe te voegen, zonder daarin te gaan frezen of ploegen of spitten. En die kennis te delen, mensen anders te doen kijken naar hoe leeft de grond waar we allemaal op staan, waar we allemaal van moeten kunnen leven. Dus hier staat de pakzooi, deze is mosterdblad. Je mag ook eens proeven als je wilt. Mosterdblad. Ja, een bladje voor ieder. Dat kun je gewoon in de sla mengen. Met sla mengen. Dat is lekker, hè? Ja. Ja. Hier wil ik hetzelfde doen. Dat is het volgende veld dat ik wil gaan aanleggen. Daar staat al een kippenkotje. De groentetuin, en waar de groenten en de kruiden uitkomen, dat is één ding. Maar er blijft een heel extensieve... Er gaan heel veel calorieën die aangemaakt worden en die allemaal afgevoerd worden. Terwijl in een meerjarig systeem, waar we gaan inzetten op die noten, dat fruit, waar dieren in kunnen grazen, in kunnen geroteerd worden, waar graangewassen ook in kunnen zitten, waar we toch ook heel veel van onze voedingsstoffen uithalen, die kunnen veel meer dan eigenlijk een groentetuin kan. Kunnen die een netto positief effect hebben op niet alleen de biodiversiteit, maar gewoon de productiviteit van zo'n systeem. En dat is fantastisch, die meerjarige teelten. Daar geloof ik echt in dat we daar meer naartoe moeten. Een belangrijk onderdeel van zo'n boerderij is dat er meerdere functies gaan landen. Meerdere bedrijfslijnen eigenlijk die elkaar ook versterken. En dat zijn eigenlijk agrarische bedrijfslijnen, zou je kunnen zeggen, en ook niet-agrarische bedrijfslijnen. En als het over het agrarische gaat, ja, dan is een groentetuin vaak het eerste wat je doet, omdat je dan in je eerste jaar gelijk mensen bindt die op je boerderij komen en gemeenschap opbouwt en ook gelijk een stukje omzet kan genereren. Maar zo'n groentetuin is maar een paar duizend vierkante meter. En we hebben boerderijen van tussen de 7 en de 45 hectare nu. Dus het overgrote deel, ja, daar moet je iets anders gaan doen. En daar gaat het eigenlijk op de lange termijn om. Daan is de jongste boer op het Gagel. En in alle vroegte begint hij met zaaien. Het is eigenlijk ultieme rust om je dag zo te beginnen. En helemaal zo'n eigenlijk een soort mindless taakje van zaaien. Dat is echt, daar word je helemaal zen van. Ik heb bos- en natuurbeheer gestudeerd en daar ben ik 2 jaar geleden afgestudeerd.
Ik was sowieso, had ik al affiniteit met bomen. Ja, bos- en natuurbeheer, dan moet je wel iets van affiniteit hebben met bomen. Je stopt gewoon een hazelnoot in de grond in het najaar en dan is het maar afwachten wat er gebeurt. En een jaar later heb je gewoon een boom van 1 meter hoog of 1,5 meter hoog, zeg maar. Ja, bomen zijn natuurlijk in de voedseltransitie zijn bomen een hele belangrijke schakel om ervoor te zorgen dat we meer biodiversiteit, meer structuur in het landschap creëren. En die afwisseling, die diversiteit die zo nodig is in zo'n boerenbedrijf, dat kun je echt met bomen heel goed brengen. En daarnaast is het ook nog zo dat ik bomen zijn, hoe zeg ik dit? Zo inzetbaar eigenlijk. Of ja, inzetbaar is eigenlijk niet het goede woord. Je krijgt zoveel van een boom. Hè? Je plant een boom en daar komen dan in zijn levenscyclus komen daar vruchten af en die kun je eten. En daar kun je van alles mee. Maar als die vruchten dan toevallig niet lekker zijn en ze vallen op de grond, ja, dan vinden insecten ze wel weer lekker. Of andere dieren die ze opeten. Dus dan komen die weer naar je plek toe. En dan vervolgens is dat ook een beetje aan het einde van zijn Latijn. En dan staat er een bak hout op een stam waar je gewoon mee kunt bouwen. En waar je vuur mee kunt stoken, zeg maar. Waar je op kunt koken. Dus je kunt zo gigantisch veel met een boom. En het zijn ontzettende gevers eigenlijk. Ze vragen er niet zoveel voor terug. Af en toe dat je een beetje uitademt. Een beetje koolstofdioxide, dat vinden ze wel lekker. Maar ja. Ik vind het heel bijzonder om groenten te zien groeien. Dus ik heb wel eens heel gekscherend gezegd tegen Carlijn, moet je eens kijken, dat is toch bijzonder. Uit zo'n klein tomatenzaadje komt gewoon zo'n plant en die maakt vruchten. En daarna zei zij, ja, je moet even kijken nu wat er in de woonkamer ook rond rent. Dus. Soms ook de grote kant. Ik was vooral een beetje klaar met wat ik aan het doen was. Dus ik had samen met Jaap een bedrijf. En we deden eigenlijk hele leuke dingen, maar we zaten toch veel binnen, veel aan vergadertafels, veel achter een scherm. En dus het was niet zozeer het werk wat ik aan het doen was, wat ik niet leuk vond, maar de manier waarop ik het deed. We racen eigenlijk door heel Nederland om met anderen initiatieven te ontplooien. En in 2018 werden allebei onze partners zwanger. En toen stonden we op een punt van, oké, gaan we mensen aannemen in het bedrijf om meer te gaan managen? Of gaan we ons focussen op één thema? En voedselproductie, dat was eigenlijk al een thema wat al langer speelde, waar we ons in verdiept hadden. Dan ga je lezen en dan kom je bij een bodem en dan kom je er eigenlijk achter dat we misschien wel meer weten van wat er op de maan gebeurt dan dat we weten wat er onder onze eigen voeten gebeurt. En dan, dan rol je daar langzaam in. En op een gegeven moment zei mijn vrouw, je bent nu al een 3e boek over de bodem aan het lezen. Wat is er aan de hand? En ik werd steeds meer gegrepen door eigenlijk die bodem. En toen was er op een gegeven moment een moment waarop we 's ochtends op kantoor kwamen en ik tegen Jaap vertelde dat ik me had ingeschreven voor een cursus burgerboeren. Dat is boeren op land van andere mensen. En Jaap had toegang gekregen tot een stuk moestuin. En we wisten het allebei niet van elkaar. En toen viel heel veel dingen samen. En dat is dat gevoel, het is bijna niet te beschrijven. Maar het enige wat we konden doen is heel hard lachen en zeggen wij worden boer en elkaar omhelzen. De landbouw is natuurlijk overgeïndustrialiseerd, dus landschappen zijn gemaakt voor grote machines.
in plaats van een fijne plek voor mensen. Dus als je naar die polders met lange, grote percelen, alleen maar grasland of bouwland, ja, geen mens wil daar doorheen fietsen. Wat wij hier willen creëren is juist een landschap waar mensen weer heel graag willen zijn. En wat we eigenlijk samen beleven en samen onderhouden en beheren. Om er uiteindelijk een voedselproducerend landschap van te maken. En dat kan niet zonder heel veel mensen. Dus of mensen hier nou komen recreëren, of dat ze op maandag komen helpen met een vrijwilligersklus. Of dat ze mede-eigenaar zijn en het volgen en 1 keer in het jaar hier op een mede-eigenarendag komen. En dat heeft ook wel te maken met, en dat hebben we nog niet eens belicht, met dat de roze olifant met betrekking tot dit soort initiatieven, die gaan over het vergroten van biodiversiteit, het herstellen van ecosystemen. De grote roze olifant is het eigendom van grond. Eigenlijk is het gek dat grond van iemand is. Vroeger was grond van niemand of van iedereen. En dat veranderde toen iemand daar voor het eerst, zo stel ik me dat althans voor, een hek omheen zette en zei: dit is van mij. En grond is nu niet alleen meer privé-eigendom, maar het is ook onderdeel van het financiële systeem geworden. En we leven eigenlijk, als je het zo beschouwt, in een grote vergissing. Want ja, uiteindelijk is de basis van ons leven is de gesteldheid van die bodem en dat voedsel en die biodiversiteit en de zuurstof en een koolstofopslag is belangrijk. Daarom is het belangrijk dat grond weer gemeenschappelijk bezit wordt en eigenlijk een beetje uit het financiële systeem wordt gehaald. Eigenlijk zijn er 2 pijlers onder Lenteland. Dus 1 is die regeneratieve landbouw en de andere is de commons gedachte. Nou, de eerste commonslaag is dat we zeggen, die grond en gebouwen, in die coöperatie willen we weer eigendom maken van de mensen daaromheen. Dus mensen kunnen een aandeel in die boerderij nemen en mede-eigenaar worden van grond, gebouwen en bedrijf. Een tweede commonslaag is eigenlijk de toegang tot dat land. In de eerste plaats willen wij regeneratieve boeren, toekomstboeren, toegang tot land geven. Sterker nog, met een woning erbij en die kunnen daar hun leven lang aan de slag. Maar we willen ook de gemeenschap rondom zo'n boerderij toegang tot dat land geven. En toegang tot de vruchten van dat land. Ja, ik denk dat je als kind misschien niet beseft hoe belangrijk bepaalde dingen in je leven zijn. Het hebben van een tuin en van dieren. En eigenlijk is dit ook een soort van een ode aan mijn moeder, zeg maar, en aan alles wat ze ons geleerd heeft. Er werd eten bij ons verbouwd. Mijn moeder had een mooie groentetuin. En als kind vind je dat vanzelfsprekend of denk je, oh, dan is het wat het is. Maar nu zie je wat een waarde ik uit die opvoeding heb gehaald. Ik wist nooit zo goed wat ik wilde doen in het leven. Ik ben van allerlei sectoren gaan werken. Totdat ik dus een aantal jaar geleden deze manier van landbouw tegenkwam. En toen had ik weer een doel om 's ochtends voorop te staan. Ja, ik heb wel altijd van jongs af aan altijd gewerkt. Zo ben ik gewoon opgevoed. Je moet werken voor je geld. Dus vanaf 12, 13 jaar ben ik begonnen met krantjes rondbrengen. Sinds ik samen ben met Iris zij heeft mijn mindset heel erg veranderd. Je moet doen waar je gelukkig van wordt en waar je anderen gelukkig mee kan maken. En zodra je dat zelf beseft, dan verandert er ook iets binnenin je. En dan wil je dat ook uitdragen of delen met anderen. Ik denk dat we nu al zien dat de boerderij meer is dan een plek waar we groenten telen of waar fruitbomen geplant worden. Je ziet dat mensen
hier graag komen, elkaar ook willen ontmoeten, ons willen zien en een praatje kunnen maken. Ja, dat ik het samen kan doen met Iris. Dat we elke dag samen opstaan en samen beginnen te werken, dat is ontzettend mooi. Iris had natuurlijk gewoon haar eigen baan als goudsmed. Ik had mijn eigen baan. En dat we nu de hele dag samen kunnen werken en samen plannen kunnen maken en samen de plannen kunnen uitdenken. En samen ons leven zo verder kunnen gaan inkleuren, ja, dat is echt mooi. Dat we samen bouwen aan iets groters, dat is denk ik heel mooi. En ik word zelf heel gelukkig als mensen om me heen tevreden zijn en blij zijn met hoe dingen hier gaan. Produceren voor de wereldmarkt is totaal iets anders dan het voeden van je gemeenschap. Je gaat dan relaties aan. En om daaraan te bouwen deelt Iris de vele verhalen die zich op deze boerderij afspelen. Nee, ze gaan denk ik meer door het dal. Ook, maar dat is al lang geleden. Oh ja, deze was, ja. Als we eenmaal mijn telefoon induiken, heb ik 100.000 filmpjes waarvan ik denk, oh, dat was ook leuk, dit was ook leuk. Deze was ook wel echt cool. Dus ik denk dat qua communicatie, dat we dingen eigenlijk heel oprecht en puur en heel dicht bij onszelf houden en dat dat heel goed werkt. Zo'n grote rups. En wij wisten nog niet precies waarvan. Dus toen we dat gingen opzoeken, bleek het dus van de doodshoofdvlinder rups te zijn. Dus best wel zeldzaam ook nog eens. Door mensen op een bepaalde manier mee te nemen op social media, bepaalde foto's en filmpjes te laten zien, deel je die verwondering. Ik ben daar helemaal niet bezig met een product verkopen of een boerderij aan te prijzen. Ja, ik weet niet meer of het de grootste mot van Europa was of dat het in elk geval zoiets. Het is eigenlijk meer dan dat. En dat is de boerderij denk ik ook. Het is ook, we doen dit niet omdat we heel graag groentes willen verkopen of groentes willen telen. Maar we doen dit ook omdat we de manier waarop is natuurlijk waar het allemaal om gaat. Naast doorlevende voedselsystemen met veel bomen en struiken is rotatiebegrazing een ander belangrijk element om het landschap weer tot leven te wekken. Nu weer naar achter gegaan en deze lijn hier, die heb ik nu weggehaald. En daarom kwam ik dus nu elke keer een lijn tekort, want die moet blijven staan omdat daar weer er zat nog een andere lijn aan. Ik denk dat die nu weg kan, dat ik deze weggegaan. En daar een kabel aan. Nu gaan ze gewoon eentje naar achteren. En dan gaan ze morgen naar dit stuk. Ja, maar dan moeten we dus net een pad maken. We hebben nodig en één haspel. We hebben hier 2 rassen lopen. En ze zijn hier primair om ons te helpen met het beheer van de graslanden. Goed zo. Kom maar. Ja, goed zo. Wij willen hier naar kruidenrijk, of zelfs misschien een stukje bloemrijk grasland. Waar veel meer plek is voor veel meer verschillende soorten kruiden, grassen, bloemen en daarmee ook beestjes. Waar sta je naar te kijken, Jaap? Naar mestkevers. Die gangetjes aan het graven zijn. Je hebt dus mestkevers die honderden kilo's per hectare grondwerk doen. Door alleen maar te graven. Ja. Dus ze krijgen van ons elke dag een stukje gras. We verplaatsen ze elke dag. En waardoor ze eigenlijk een best wel grote impact hebben op een klein stuk gras. Dus ze vertrappen een deel, ze poepen op een deel en ze vreten een deel. En daarna heeft het gras eigenlijk heel lang rust. Ja, dus we komen straks hierheen en dan zetten we deze lijn dicht. En dan moeten we daar nog lijnen. Dan hebben ze een groot stuk wat we nog kunnen splitsen. We hebben gelukkig een fantastische overbuurman. Die veel ervaring heeft met melkvee. En die helpt ons. Dus de eerste keer dat er dan een koe gaat kalveren, dan is hij, dan kunnen we bellen en dan komt hij.
En dan moet er op een gegeven moment ook zo'n oortek in. Hoe doe je dat dan? Nou ja, daar helpt hij bij. Als de kalveren ontsnappen, dan loopt de hele buurt uit die je dan helpen. Dus ja, door gewoon te doen leer je heel veel. En dat doe je op zo'n verantwoorde mogelijke manier. Dus hier zijn ze geweest? Ik heb een zwak voor deze pioniers. Gedreven door de overtuiging dat er een wereld mogelijk is die eerlijker, mooier en levendiger is dan die waarin zij opgroeiden. Je zou kunnen zeggen dat zij de research en development doen voor de maatschappij van morgen. En ze nemen zelf alle risico. Het levert ze ook wat op. Ze kunnen hun zorgen omzetten in daden. Maar ik zie ook dat het veel kracht kost om tegen de stroom in te zwemmen. Toen ik de sleutel kreeg, toen hingen net alle vlaggen, Nederlandse vlaggen op zijn kop. Dat was in die tijd. Nou, dan begin je aan een boerderij als deze. Dan rij je hier soms ook wel eens, dan reed ik hier soms ook wel eens rond van, oh, waar ben ik aan begonnen? We zijn natuurlijk heel erg bezig geweest met ons stukje grond. 18 hectare, dan gaan we dit doen, dat doen, zus doen. Heel erg gefocust, ook op een businessplan. En dan kom je hier en dan deel je dat vanuit een bepaalde trots en ambitie. Van kijk, we gaan dit doen en we hebben er super veel zin in. En er kwam een hele sterke reactie van de buurt. En die was niet positief. Ja, dat is ook in het begin gewoon aftasten en wennen. En dan gaat het eigenlijk meer over de landbouwpraktijk of wat we hier aan het doen zijn dan misschien wel over wie je bent. En dat moet groeien. En daar hebben we echt wel hard aan moeten trekken om met die buurt in gesprek te gaan. En dat heeft wel veel gekost. Maar het levert nu heel veel op. En je kunt best wel gewoon van mening verschillen over iets. En gewoon goede buren met elkaar zijn. Ik geloof daar ook heel erg diep in. Ik vind dus de individualistische samenleving, waar we nu in zitten, is niet de oplossing. We horen nog steeds dat het zo goed was dat we, voordat we hier woonden, al wel naar de Koningsdag in de tent zijn geweest met onze kinderen. Om gewoon ons gezicht te laten zien. En nu ben ik niet weg te slaan van de tentfeesten, want ik ben er niet vies van. Als we kijken hoe we hier met elkaar gewoon problemen oplossen, gewoon op het boerenland, even los van wat voor boerderij wij zijn of wat dan ook, dat is echt fantastisch. En er staat ook hoeft niks, het is geen vereffening of zo, dat is helemaal op basis van gewoon, we zijn buren, dat doe je gewoon voor elkaar. En dat is zo tof. Daar krijg ik het echt heel erg warm van. Ja, de Achterhoek voelt wel echt als thuiskomen, deze regio. Voordat ik hier naartoe verhuisde, woonde ik in Arnhem. En ja, ik had toch wel echt de neiging om weer terug te verhuizen naar de Achterhoek. Het is zo'n mooie regio. Ook omdat ik uit de Achterhoek kom, heb ik het idee dat ik de taal een beetje spreek. Dus ik zag het echt als mijn missie om de Achterhoek regeneratief te maken. Het is vooral zo dat ik wil het niet opdringen aan mensen. En dat is ook niet de manier om dit te doen. Je moet eerst laten zien dat het werkt en vervolgens kunnen andere mensen zelf kiezen wat ze ermee gaan doen. En dat vind ik het belangrijkste. Het was een maisakker, maar ook al eentje die het eigenlijk helemaal niet goed deed. Dus heel veel kale plekken, heel veel verdichting. Echt het type akker waar mijn energie meteen van de grond in lekt. Ik wou net zeggen, hey, wat een mooie vlinder, maar iemand was me voor. En toen hebben we met de open dag, met 400 mensen op een rij, hebben we dit helemaal ingezaaid.
met een kruidenrijk mengsel. Je hoort ook als je hier luistert in dit veld, het is altijd het veld met het meeste geluid. Dus je merkt gewoon dat er goed geleefd wordt. Het is toch wel wat bewolkt voor insecten, maar we kunnen even kijken wie al wakker is. Hier heb je ook nog klaprozen. Hey. Raven, ja, geweldig. Ja, ze zijn er. Moet even opletten. Ja. Dat is echt ongehoorde rijkdom. En dit is het eerste jaar, dus wat mij betreft kan er nog echt super veel moois gaan gebeuren. Ja, maar dit is dus wat er aan de andere kant gebeurt, is dat die niches, die mensen die met alternatieven bezig zijn, die gaan heel vroegtijdig experimenteren. Die gaan iets anders doen. Gaandeweg gaan meer mensen meedoen, wordt het minder alternatief. Ecologen hebben het over tipping points. In transitie hebben we het ook wel over transitiepunten, maar dat zijn vaak domino-steentjes. Dus wat dit ook laat zien is dat transitie een soort evolutionaire revolutie is. Het is niet van vandaag op morgen alles anders. Nee, dat duurt Ik jaren. kan me niet voorstellen dat het niet die kant op gaat. Tegelijkertijd staan we echt nog maar aan het begin van deze revolutie. Morgen gaan we voor de eerste keer groentepakketten leveren op de ophaallocaties in Maastricht. Bij elk ondernemersavontuur, of wat voor avontuur dan ook, hoort natuurlijk een overoptimistisch scenario van hoe snel alles gaat en hoe duur het wordt en noem maar op. Dit eerste jaar zijn we gestart met 50 groentepakketten. Dat is een beetje inherent aan het ondernemen, denk ik. Dat je onderschat hoe moeilijk iets is en overschat wat je zelf allemaal aan kan. En dat zat heel snel volgeboekt. Dus inmiddels hebben we al een wachtrij voor volgend jaar. Maar dat dan vervolgens iets min of meer volgens plan verloopt, dat is eigenlijk heel bijzonder. Ja. Nu is het eigenlijk alleen maar aan ons om zoveel mogelijk te produceren. Ja. Ik wil dingen doen waarvan ik zeker weet dat ze een positieve bijdrage hebben. En dat probeer ik zo groot mogelijk te maken. Ik denk ook dat dat is wat zeg maar, al die ondernemers die zich nu ook bij ons aansluiten, dat dat iets is wat hun heel erg aanspreekt. Dat ook dat ondernemerschap heel erg van de boeren gevraagd wordt en dat ze ook juist die ruimte krijgen. Realistisch gezien is het denk ik ook gewoon zo dat je een hele kleine groep early adopters hebt die dan gelijk als zo'n boerderij opent op een plek in hetzelfde jaar al denkt van nou dit is fantastisch, ik doe mee. En dan heb je denk ik best een grote groep die sceptisch is en terecht, want ja, er zijn ook heel veel projecten die natuurlijk met de beste intenties beginnen maar niet lukken. Nou, ik verbaas me soms over dat het dus werkt. 2, 3 jaar later, ze zijn er nog steeds. Niet alleen ze zijn er nog steeds, maar ik zie het landschap veranderen. Ik zie dat er leven terugkomt op zo'n plek, zowel qua mensen die daar wonen en werken, als qua klanten of vrijwilligers die er samenkomen. Maar ook het niet-menselijk leven zien ze terugkeren op zo'n plek. En dat ze dan denken van nou, hier wil ik wel een stukje van hebben. En uiteindelijk, na een jaar of 5, denk ik dat de meeste plekken break-even zijn. En dus ook in economische zin iets gaan opleveren. En ik denk dat dat een moment is dat ook dat stukje nog makkelijker gaat. Wij stonden in onze eerste seizoen op de markt in Deventer. En
daar was zeg maar een mevrouw. Dus ik vertelde gewoon over wat we aan het doen waren en hoe we dat dan toepassen. En dat we ook natuurlijk aan het zoeken zijn naar welke principes in deze context het beste werken. Ik denk dat het nu 7 jaar is dat ik weet van oké, dit is het voor mij, regeneratie. Dit is wat ik doe. En op een goed moment keek ik even gewoon weg. Of ik keek ergens anders naar. En toen keek ik weer naar haar. En toen was ze aan het huilen. En toen zei ze, maar van geluk. Ze was zo blij om te horen dat in haar regio een regeneratieve boerderij was. Want dat is het ook. Het is ook een verschuiving van je hoofd naar je hart. Naar wat doet er voor mij echt toe? Waar kom ik echt mijn bed voor uit? Wat voedt me echt? Samen met haar partner is zij hier laatst ook nog geweest. De regeneratieve beweging heeft eigenlijk ervoor gezorgd dat alle puzzelstukjes op zijn plek vielen en het hele plaatje logisch was. Waardoor ik dacht van ja, dit is wat ik moet doen. Ja. Gewoon een doel. Ze waren allebei al mede-eigenaar geworden, maar ze hebben nu ook nog weer allebei een flinke donatie toegezegd. Dit is wat mij heel veel energie geeft, maar wat mij ook helpt om te gaan met de pijn die ik voel. Bij het verlies van leven, bij de klimaatcrisis, bij sociale ongelijkheid en hoe dat allemaal in elkaar grijpt. En dit is weer voor mij ook weer het besef dat er zijn mensen die daadwerkelijk tot actie overgaan. En dat raakt me dan. En met ons nu 203 mede-eigenaren die al over 500.000 certificaten hebben gekocht. Het zijn allemaal mensen die actie aan het ondernemen zijn. En dat zijn wel momenten dat ik even geraakt ben en echt letterlijk die steun voel voor wat we hier aan het doen zijn. Het gemeenschappelijk aspect dat je het samen zo'n boerderij realiseert, dat je het samen mogelijk maakt, dat mensen mede-eigenaar worden van die plek en daar ook van mee kunnen profiteren. Ja, dat vind ik heel logisch en dat is wat mij betreft ook inherent aan regeneratie, dat sociale deel. En daarboven van alles van het land, hè? En daarbovenop ligt een... Het lijkt bijna te mooi om waar te zijn. En dat is denk ik ook de reden dat steeds meer mensen uitkomen bij regeneratie. Het zijn alle grote wereldproblemen teruggebracht tot de menselijke maat. Deze trein is aan het rollen gebracht. En iedereen kan meedoen op een manier die passend is. Met je handen, met je hoofd en met je hart. Of simpelweg met je mond, door te eten van het landschap waar deze boerderijen aan bouwen.